We lakken onze nagel volledig met het kleur nummer 17. Vervolgens lakken we af met een matte topcoat. Deze laten we 90 seconden uitharden onder de lamp en cleansen we met de Smooth & Clean. Op deze manier krijg je het matte effect. We beginnen met ons design te tekenen. Dit doen we met kleur nummer 18. Lijn het design gewoon uit, want deze kunnen we nadien nog gaan aanpassen. Voilà, nu ons design er ongeveer staat, gaan we aanpassen. Gaan we alle stukjes verbeteren, gaan we bepaalde lijntjes iets dikker gaan tekenen. Eens je tevreden bent met je design, laat deze dan 60 seconden volledig uitharden onder de ledlamp. Nu kun je schaduw gaan aanbrengen aan je design. Dit doen we met de kleur Gel Polish 12. Laat ook deze 60 seconden volledig uitharden onder de lamp. Wens je vervolgens nog iets toe te voegen aan je design? Dan kun je dit nu gaan doen. Breng als laatste een topcoat aan en zorg ervoor dat deze mooi geëgaliseerd is. Dit zorgt voor een mooie afwerking van jouw design. En ons design is klaar.